De Nijmeegse jongeren van de SP hebben zaterdag met een actie op plein 44 aandacht gevraagd voor het conflict in Israël. Horen, zien en zwijgen. United in silence, luidt de boodschap. De partij verwijst met hun actie naar het Eurovisie Songfestival. De tekst United in silence wijst op de apolitieke houding van de EBU. Hypocriet, vinden de actievoerders. Rusland is sinds de invasie in Oekraïne terecht het podium ontnomen. Het is volgens de jongeren onverstaanbaar dat Israël wel een podium krijgt. De sloop van het oude gemeentekantoor in Wijchen lijkt zo zijn impact te hebben op de oude kasteelpoort die tegenover het bouwterrein ligt. Afgelopen week heeft de gemeente schoren geplaatst om de kasteelpoort op zijn plek te houden. De poort staat al scheef, maar is volgens de bericht van de gemeente wel stabiel. De sloop van het oude gemeentekantoor zorgt voor trillingen. De schoren zijn geplaatst om het risico op schade, verzakking of omvallen te voorkomen. Op het moment dat de nieuwbouw op het terrein van het oude gemeentekantoor begint, wordt de kasteelpoort opnieuw gestut of ingepakt. De mannenploeg van NMHC Nijmegen is na het kampioenschap van afgelopen zondag weer terug op het hoogste niveau. Nijmegen won het kampioensduel met 4-1 van Almere. Met nog één competitieduel te gaan is de Nijmeegse club niet meer in te halen door de nummer 2 SCHC uit Bilthoven. Het is een historische promotie. De laatste keer dat de Nijmegenaren in de hoofdklasse speelden was in 1977. NMHC heeft de ambitie om uit te groeien tot dé hockeyclub voor mannen in Oost-Nederland. De promotie naar de sterkste hockeycompetitie ter wereld past daar goed bij. Ja, dan kijken we even naar de berichten op de sociale media. Gemeente Beuningen laat weten op zoek te zijn naar een nieuwe kinderburgemeester. De nieuwe kinderburgemeester moet iemand zijn die komend schooljaar in groep 7 of 8 van de basisschool zit en woonachtig is in Beuningen, Ewijk, Weurt of Winsen. Kinderen die interesse hebben kunnen tot 31 mei een filmpje van zichzelf opsturen. De gemeente Heumen staat op Instagram nog even stil bij de verjaardag van winkelcentrum Malden. Het winkelcentrum bestaat namelijk 50 jaar en daarom werd het winkelend publiek dit weekend getrakteerd op een stuk taart afkomstig van een 50 meter lang gebak. Het eerste stukje was bestemd voor burgemeester Juri Minses die het gebak zelf mocht aansnijden. De afgelopen nachten was het noorderlicht te zien in de regio. Het komt maar weinig voor dat dit zo zuidelijk te zien is. Fotografen deelden dan ook volop de mooiste plaatjes hiervan, zoals hier ook fotograaf Danielle Langelaar uit Heteren. Zij zag dit prachtige lucht met paarse, groene en oranje kleuren. En in het concertgebouw De Vereniging in Nijmegen zongen 1400 mensen zaterdag gezamenlijk het nummer Europa Pa om de gediskwalificeerde songfestivalkandidaat Joost Klein een hart onder de riem te steken. Het initiatief kwam van comediant Arjen Lubach die daar een optreden verzorgde. Hij zette het publiek aan om tot het zingen van het nummer en stuurde vervolgens de video hiervan naar Klein.